oh. Ja, daar is ze. Ja, je moet allereerst hopen dat het zonnetje schijnt of dat het in elk geval droog is. Dat is natuurlijk heel anders dan als je met een dansvloer of in een zaal werkt. Het loopt hier diagonaal op, er is licht zand, glas, stenen. Dat maakt het wel allemaal even net een tikkie spannender, maar ook leuk om te doen hoor. Het decor is er al. Ja, en dat maakt het ook wel heel spannend, want nu bijvoorbeeld is er ook hoog gras en dan moet je ook mee spelen van hoe ga je dat aanpakken of als er veel wind is. Ja, het is altijd op de dag zelf ook weer kijken van wat gaat er gebeuren. 1, 2. En die onvoorspelbaarheid past dus ook bij het karakter van de Maas. De jonge makers hebben allebei een dubbele relatie met de rivier. Ik ben 50 meter van de Maas opgegroeid, dus ik heb echt mijn hele leven aan haar water geleefd. Ik vind haar enerzijds is ze een soort moederfiguur, ze is echt prachtig en geeft heel veel inspiratie. Maar je ziet dus ook echt dat ze wel gruwelijk kan zijn. Ik was echt net een paar maanden oud en toen stond het halve huis van mijn ouders onder water. Dus dat zijn ook wel dingen die je dan meemaakt en die je niet vergeet. Voor mij persoonlijk is het de plek waar ik ben opgegroeid. En als kind zijnde al aan de Maas heb gespeeld, erin heb gezwommen. En met op de achtergrond de overstromingen van 2021, heeft dat nog een rol gespeeld? Ja, daardoor denk ik dat het juist een hele bijzondere manier is om nu ook een ode. Het is natuurlijk niet alleen maar een liefdevolle Maas, maar het is ook, het kan ook af en toe, net als in het leven, gewoon heel hard zijn.